Hebben jullie er zin in? Ja? Nou, dan moeten we maar gauw beginnen, hè? Sa-ierpunt rietslid Boukje Mierema van Omonen Timmertwarp op het boetenterrein van zwembad Vitalo in Bolzert. Nevens de gemeente is het heel belangrijk dat dit soort initiatieven van de groen komen. Het hindert niet van welke squal of ze komen of elke een keer meedoen. Dus het is heel belangrijk dat gewoon die bij mij oren, jongens en famkes, boetje en mij elkaar wat maatje. Het Timmertwarp is vooral bedoeld voor band die tussen simmer om financiële redenen net op vakantie komen. Het evenement mag daarom ook net te duur worden. Met hulp van de Meerskip wordt bezocht de kosten zo leeg mogelijk te houden. Heel soort sponsoren voor de lunch, voor materialen en voor bijvoorbeeld bij de lunch het beleg en koek en limonade. Dus er wordt echt een heel soort sponsor en daar ben ik heel dankbaar voor. Het thema dit jaar is Wild West. De leerling had er in elk geval goed werk van maken en dan kan het rietslid eens net achterblijven. Die outfit die, komt gedeeltelijk nog bij de Beppensissers nou wel. Ik krijg zo'n mooi pistool. En van een gedeelte komt het dus gewoon van Salder. Ik bewaar hier een heel soort dingen en daar zit zokstek nog wel eens bij. Het Timmertwarp wordt nog 2 dagen. De organisatie denkt nog nooit over een vervolg. De band sjocht het in alle gevallen wel zitten.